aflevering van Slow Motion op Watersport TV. Groter is beter. Hoi allemaal, afgelopen weekend zagen jullie ons hier klussen met het team in de schuur. We zijn toen begonnen met het afronden van de vacuümtafel. En we hebben onze eerste mallen gevreesd met de CNC-vrees. Het is goed bevallen, het resultaat zelf is hartstikke mooi. Alleen we zijn er wel achter gekomen dat het wel heel intensief is om strakjes eigenlijk tot de grote mal te komen. Omdat je alleen maar eigenlijk hele kleine blokjes kan frezen met dit freesbed. Dus wat we bedacht hebben is om de frees dit weekend groter te maken. Zodat we volgend weekend hopelijk onze eerste echte grote mallen zouden kunnen frezen. Hiervoor ging Tim onder andere al naar de bouwmarkt en begon ik met het groter maken van de brug. Om de computergestuurde freesmachine, oftewel de CNC-machine, groter te maken moeten een aantal onderdelen worden vervangen. Omdat onderdelen voor CNC-machines niet op iedere straathoek te koop zijn, werd in alle hoeken en gaten gezocht naar de juiste onderdelen. Onderdelen voor de lineaire geleiding werden gevonden bij een machinebouwer in Den Haag. Het trapeziumdraad moet vanuit Alphen aan de Rijn komen en de wieltjes waarmee het freesbed wordt ondersteund werden gevonden in de bouwmarkt in Capelle aan den IJssel. In de schuur van Ben vonden we een perfect bruikbaar metalen frame voor de frees. De CNC-machine wordt aangestuurd met G-code programmeertaal. De G-code vertelt de machine welke motor wanneer hoe hard moet draaien om de gewenste vorm uit te frezen. G-code is relatief eenvoudig, maar het handmatig invoeren van de code om de juiste vorm te krijgen is bijna onmogelijk. Om deze reden gebruiken wij software waarmee wij gemakkelijker deze code kunnen genereren op basis van een 3D-model. De blauwe lijntjes geven de banen aan waarlangs de frees zich zal bewegen. Er zijn heel wat banen nodig voordat een deel van de mal klaar is. In totaal worden er 4 stukken gefreesd waarvan we 2 mallen maken. 1 voor de bakboordhelft en 1 voor de stuurboordhelft van de kiel. De 2 kieldelen worden aan elkaar gelijmd. Vervolgens wordt het geheel met nog een paar lagen carbon omwikkeld. De kiel kan van deze delen worden gemaakt omdat bij buiging het midden niet wordt uitgerekt of samengedrukt. De zogenaamde neutrale as krijgt dus geen krachten te verduren. De vorm van de kiel staat vast, de G-code is geschreven, de onderdelen voor de grotere CNC-machine zijn verzameld, de vacuüminjectiepomp werkt, het project is in volle gang. Deze week hebben we ook een bezoek gebracht aan de Belgian Boat Show, met dank aan Varen Magazine. Benieuwd hoe het project verder gaat? Kijk de volgende keer naar Slow Motion op Watersport TV en abonneer je op het kanaal.